In de aanloop naar de verkiezingen praat ik elke week met een partijvoorzitter en twee Vlaams parlementsleden die ook lokaal hun kans wagen. Elke partij die in het Vlaams parlement een fractie heeft, komt aan bod. Vandaag is dat de SPA. Dag dames en heren, bij mij aan tafel John Crombé, voorzitter van de SPA en de Vlaams parlementsleden Tine Soens, die in Kortrijk deelneemt aan de verkiezingen, en Rob Beenders, die in Hasselt zijn kans wacht. U in Oostende trouwens. Allemaal welkom in onze studio. Ja, John Crombé, ik wil met jou beginnen. Waarom zou hier lukken wat in Frankrijk niet is gelukt, wat in Duitsland niet is gelukt, wat in Nederland ook niet is gelukt, namelijk als socialist een goede score neerzetten? Wat hier zou lukken is wat gelukt is in Portugal, in Spanje, in Denemarken en in Zweden. Dat is een goede score neerzetten. Ja, de vraag was natuurlijk waarom. En waarom is, omdat waar socialisten zeer trouw blijven aan hun waarden, daar winnen ze. In Nederland hebben ze zelf de zorg afgebouwd. In Duitsland hebben ze onnozele jobs ingevoerd voor mensen met te weinig inkomen. In Frankrijk hebben ze de bescherming van arbeiders afgebouwd. In Portugal, Spanje, Zweden hebben ze het omgekeerde gedaan en winnen ze. Socialisten moeten socialisten zijn. Ja. Ik ga die ene vraag stellen, dan zijn we daar ook vanaf. Gaat u op 15 oktober uw conclusies trekken, afhankelijk van de uitslag? Ik refereer naar het interview in de Morgen van afgelopen week. Ja, iedereen refereert daarnaar, maar wat ik zie nu op het terrein is dat De mensen van SPA zijn een strijd aan het leveren en een verbeterde campagne. Dat zegt elke partij die hier aan tafel zit. Ja, maar dat is goed. Maar socialisten hebben daar... Gaat u op 15 oktober uw conclusies trekken? Socialisten hebben daar een traditie in. En ik ga zeker mijn conclusies trekken, maar ik voorzie dat het goed zal zijn. Oké, dan hebben we dat gehad. Dat zal de positieve conclusie zijn. Ja. Overeind blijven in de centrumsteden, dat lezen we, dat horen we voortdurend. Dat is de uitdaging voor uw partij. Ik denk ook aan steden als Gent, Leuven, waar ja, Termond en Tobak op pensioen gaan en de boel achterlaten. Ze laten de boel helemaal niet achter. En ze gaan de lijst duwen natuurlijk. Ook het voorbeeld van de vraag is welke stad laat je achter. Als je kijkt naar Gent, wat in korte tijd de luchtkwaliteit wel verbetert, anders dan in andere steden. Meer jobs worden gecreëerd dan in andere steden. Praktijktesten worden ingevoerd en de reep weer wordt geopend. Dan laat Daniel Termont een mooie stad achter. Ja. Dat is de reep, voor wie het niet kent, is een rivier die doorgetrokken is. Maar goed, de vraag is die strijd om de steden de uitdaging voor uw partij? Of heeft u het ook over het platteland, om het zo uit te drukken? We hebben het over elke gemeente, ook al is dat een stad. Maar natuurlijk, die focus op de steden is redelijk normaal, omdat we in de steden nog altijd groter zijn dan gemiddeld in Vlaanderen. Dus kijkt men daarnaar. Dat we in de steden nog altijd nationaal bekende politici hebben die mede dienst uitmaken. Ja. En dus natuurlijk gaat de focus bij ons daar een stuk op liggen. Maar elke gemeente is even belangrijk. Ja. U haalt een aantal dingen aan over Gent. Dat heeft Joris van den Broeke, jullie fractieleider, gisteren ook gedaan. Eerder deze week bedoel ik in het debat over de septemberverklaring. Hij verwees naar het Gentse model in zijn tussenkomst, dat navolging verdient, zei hij. En hij had het bijvoorbeeld over mobiliteit, het circulatieplan. En kijk, ook in Kortrijk zegt de SPA nu, wij willen een circulatieplan en een lage emissiezone. Hadden jullie Gent nodig om tot dat besluit te komen? Wel, het helpt natuurlijk om een goed voorbeeld te zien in een stad waar ook socialisten aan de macht zijn. We zullen natuurlijk geen circulatieplan volgens Gent doen, maar volgens Kortrijk. En het zal ook wat kleiner zijn natuurlijk. Maar het is wel goed natuurlijk dat je kan leren van je collega's in andere steden. En als daar goede dingen gebeuren, dan zie ik niet in waarom dat wij in Kortrijk zouden zeggen dat zullen wij niet doen. Ja, en jullie spreken ook over een lage emissiezone. Dat is eigenlijk het Antwerpse voorbeeld, hè, van de NDA. Ja, ik vermoed dat Gent daar ook mee bezig is. Er zijn heel veel steden mee bezig en we willen daar op termijn inderdaad wel naartoe gaan. Nu natuurlijk, dat zal ook niet van één de dag kunnen ingevoerd worden. U bent een socialist. Wat ik me dan soms afvraag, zo'n lage emissiezone, creëert dat geen sociaal deficit? Wie bemiddeld is, die koopt zich een nieuwe auto. Mensen met weinig geld, die kopen de afgeschreven bedrijfswagens, om het nu kort door de bocht te formuleren, van diegenen die dan die nieuwe auto hebben gekocht. Hoe los je zoiets op? Wel, het is de bedoeling om eerst de zwaarste vervuilers te gaan weren uit ons centrum. Ja, dat zijn vaak die arme mensen, hè? Met die oude auto. Dat zijn vaak eigenlijk eerst de vrachtwagens die we zoveel mogelijk uit ons centrum willen weren. Niet alleen voor de luchtkwaliteit. Ja, en dat de mensen met een tweedehandswagen. Nee, dat kan op termijn, maar we zullen wel zien dat moet stapsgewijs ingevoerd worden. En we hoe los je dat sociaal
sociaal deficit op, was de vraag? Wel, om ook in alternatieven te voorzien. Vandaag zien we dat veel meer mensen aan het fietsen zijn, aan het stappen zijn. Laten we daar ook extra in investeren, dat dat een volwaardig alternatief wordt. Ook het openbare vervoer in de stad kan een stuk beter, ook vanuit de deelgemeentes naar de stad. Dus laten we daar vanuit Vlaanderen, maar ook vanuit bestuur, het lokale bestuur maar investeren. Hoor ik u nu zeggen... Wie minder bemiddeld is, die moet maar op de bus of op de fiets. En wie het zich kan permitteren, die mag met de wagen. Nee, absoluut niet. We willen ook een circulatieplan, waardoor we eigenlijk het doorgaand verkeer in onze stad zoveel mogelijk willen weren. En uiteindelijk gaat het over de luchtwegen van alle mensen, of dat die nu bemiddeld zijn of niet. En dat is toch het belangrijkste. Om Termont dan nog maar eens te citeren, de belangrijkste wegen. Voilà. Rob Beenders, u bent kandidaat in Hasselt. Is mobiliteit in Hasselt in thema? Of vallen de files in Limburg al bij al nog mee? Ik denk dat mobiliteit in elke gemeente en stad een thema is bij lokale verkiezingen, maar goed ook. Want dat zorgt ervoor dat je om de 6 jaar toch eens een debat kan voeren met je inwoners welke richting je uit wil. En in Hasselt is dat zeker een issue. Het aantal wagens is ook in Hasselt aanzienlijk gestegen, vooral omdat het openbaar vervoer is afgeslankt door besparingen op Vlaams niveau. En wij merken dat heel sterk in een stad als Hasselt. En het is nu aan het lokale niveau om daar oplossingen voor te bieden. En dat zal ook op 14 oktober een punt zijn. Maar hoor ik u zeggen, wij moeten op lokaal niveau de steken oprapen die gevallen zijn omdat het openbaar vervoer tekort schiet? Absoluut. Ik denk dat iets is dat... Je hoort dat natuurlijk al vaker zeggen in Limburg. Hè. Onze bereikbaarheid, daar schiet de NMBS ook tekort. Wij zijn denk ik de enige regio in Europa waar er geen treinsporen over de landsgrenzen gaan. Je moet dat uitleggen in het buitenland, dat in het midden van de provincie de trein stopt en woon je verder weg, trek dan je plan maar. Heel wat mensen kunnen dat niet geloven. Als we dan de discussie horen dat bijvoorbeeld N-VA in Gent geen trams meer wil, we hebben zelfs geen tram in Limburg, we hebben zelfs geen trein die heel Limburg doorkruist. Dus op dat vlak willen wij echt wel het verschil maken door een mobiliteitsplan op tafel te leggen waar we voor kunnen kiezen, waar we voor voorsprong kunnen nemen. En ik denk dat we daar heel hard op moeten inzetten. En hoe zou u lokaal het ontbreken van een tram of het spoor kunnen opvangen met lokale middelen, met lokale oplossingen? Hoe moet ik me dat concreet voorstellen? In Limburg zijn we nu zo ver dat we die besparingen van minister Wijs op het openbaar vervoer zo beu zijn dat we eigenlijk zeggen, we gaan het zelf doen. Ja. En in Limburg is daar best wel consensus over. We hebben een fietsroutennetwerk zelf uitgebouwd om die tweewielers een plaats te geven die die verdient. Dat is op dit moment het zoveelste wereldwonder geweest na een verkiezing, met de omdat we het zelf gedaan hebben. De tram doet lange afstanden, met de tram doet lange afstanden, met de fiets, dat is al iets lastiger. Hè? Ja, maar de fietssnelwegen in Limburg die schieten als paddenstoelen uit de grond, ook dankzij een socialistische deputé trouwens. En als het gaat over het openbaar vervoer, als het echt moet, zullen we zelf met buslijnen beginnen om die Limburgers die vandaag geen bussen hebben of openbaar vervoer hebben, toch te kunnen vervoeren. Ja, over de mate waarin dat dan allemaal kan gefinancierd worden, wil ik het straks nog hebben. Maar het feit, John Crombeer, dat ze in Limburg moeten rekenen op de NMBS of de lijn om het mobiliteitsprobleem voor een stuk mee aan te pakken, zeggen ze in Gent trouwens ook, hè, heeft u net gezegd, illustreert dat toch niet een beetje wat het tijdschrift St. Paul aanhaalt, namelijk dat de hefbomen om lokaal beleid te voeren toch ook voor een groot stuk op andere niveaus liggen, gewestelijk, bij de gemeenschappen, federaal? We zitten met regeringen die dat aan het problemen zijn. Wat daar aan het proberen zijn, en zij creëren de problemen. Wat daarnet is gezegd over Limburg, is waar over West-Vlaanderen. De voorbije legislatuur zijn de investeringen afgenomen vanuit Vlaanderen. De investeringen in Limburg en West-Vlaanderen zijn verminderd. En het omgekeerde is nodig. We hebben in de provincie... Wat Van Bol natuurlijk wil zeggen is, jullie kunnen lokaal wel van alles willen. De beslissingen worden wel op een ander niveau genomen. Maar waarom? Omdat ze bijvoorbeeld in Limburg en West-Vlaanderen een belangrijk deel en ook zeer efficiënt van het beleid voerden via de provincie. Dus die regering trekt die provinciale middelen weg. Op mensen, hè. Welzijn, jeugd, cultuur. Gemeenschapsbevoegdheden. En dus betekent dat eigenlijk dat er een zwaardere druk komt te liggen bij de steden en de gemeenten zonder dat ze de middelen krijgen. Twee, die regeringen hebben beslist om wat de gemeenten doen duurder te maken ten opzichte van de privé. Hè? Dat betekent in het openbaar vervoer, het openbare, daar hebben ze geen korting gekregen voor het personeel, de privé wel. Dat betekent in de rusthuizen, de privé krijgt een korting op zijn personeel en het publieke niet. Dus men is het eigenlijk de steden en de gemeenten vanuit het bovenlokaal beleid vooral moeilijk aan het maken. Ik heb gepleit voor een tweede schuldherschikking, een investeringsplan voor de gemeenten, omdat de huidige regeringen, de gemeenten en de steden steeds meer op droogzaad aan het zetten zijn. Bedoelt u een schuldkwijtschelding? Nee. Het was de eerste keer ook geen kwijtschelding. Er zijn voorwaarden verbonden aan de schuldherschikking. Dat betekent dat als de gemeenten akkoord zijn om een aantal belastingen af te bouwen, komt het Vlaams gewest tussen in die begrotingen.
Dat is de eerste keer zeer goed verlopen. Dat creëert zuurstof voor de gemeenten en dat hebben we nodig. Er is maar één gemeente op dit moment die substantieel meer geld heeft gekregen van deze regering. Dat is Antwerpen. En natuurlijk, er zijn noden in Antwerpen. Het zal wel zijn. Maar dat is geen excuus om overal te landen, de belbussen af te schaffen, de infrastructuur die gepland is niet te leggen. En Limburg en West-Vlaanderen, de cijfers zijn daar duidelijk, zijn het grootste slachtoffer van dit beleid. Ze maken het moeilijk voor de gemeenten om nog zelf beleid te voeren. En daar wil u iets aan doen met een zogeheten pact. Omgekeerd is nodig. Ja, een zogeheten pact voor schuldherschikking. Nu, ik wil eens terugkeren naar wat het tijdschrift Samenleving en Politiek onder meer schreef. Niet alleen dat die hefbomen om lokaal beleid te voeren ook vaak elders liggen, maar dat er weinig verschil is tussen bijvoorbeeld Antwerpen-Gent. Men leidt dat af uit de zogeheten stadsmonitor van het Agentschap Binnenlands Bestuur. Ja, dan heb je twee modellen die blijkbaar contradictorisch zijn, Gent en Antwerpen, maar blijkbaar in de feiten en een aantal leeflanders bijvoorbeeld, zien we weinig verschillen. Het is een grappig artikel omdat men zegt van we gaan eens kijken tot 2015, vooral, wat de verschillen zijn. Dus eigenlijk de resultaten van die legislatuur in Gent en Antwerpen zitten er niet in. En als ik zie naar de resultaten die wel gekend zijn van de impact van dat bestuur dan van de laatste jaren... Dan vergelijkt men Janssens met Termont. Men vergelijkt Janssens met Termont veel meer en men zegt de resultaten die nog het resultaat zijn van het vorige bestuur zijn gelijkaardig. Vreemd, hè? Dus u voelt zich niet aangesproken? Nee, omdat de recente cijfers die er dan wel zijn, praktijktesten ingevoerd in Gent in de legislatuur, minder discriminatie. Voor de huizenmarkt en arbeidsmarkt. Minder discriminatie. Circulatieplan ingevoerd 2017, verbeterde luchtkwaliteit. Een nieuwe jobpolitiek, veel meer jobs in Gent dan in Antwerpen. Ja. Dus het verschil is immens. Ja. En dat sommige kranten dat schrijven, ze zijn niet grote verschillen. Een methodologie trekt maar, niks. Maar kan je lokaal dingen doen? Natuurlijk. We zijn in Gent en in Kortrijk bijvoorbeeld het meest, maar we willen dat in alle plekken waar dat we besturen, mensen rechtstreeks uit de armoede aan het halen, met aanvullende steun. Dat wil zeggen, je zet er coaches bij die kijken naar welk deel van het inkomen dat overblijft. Moeder met kinderen, alleenstaande moeder met kinderen, hoeveel houden ze over? Als dat tekort is met hun woonkost enzovoort, dan wordt er bijgepast om te zorgen dat dat gezin niet in de armoede leeft. Ik hoor zeggen dat men dat in Antwerpen ook doet. Men heeft dat afgeschaft in Antwerpen. De straathoekwerkers, de begeleiders die dat moeten doen rechtstreeks, heeft men ook gestopt in Antwerpen. De toegang, de rechtstreekse toegang van de politiecommissariaten, van de bevolking, om problemen te vermijden, heeft men ook afgeschaft in Antwerpen. In Gent heeft men met de bevolking in de wijken afgesproken welk deel van de politietijd in hun wijk wordt ingezet. Ik wil eens horen wat men in Kortrijk doet. Tinus Soens, de socialisten hebben sinds de fusie in 1976 twee keer deel uitgemaakt van de meerderheid. Waar hebben jullie de klemtonen kunnen leggen? Wel, ik denk dat we op heel wat vlakken de klemtonen hebben kunnen leggen. We hebben drie schepenen in Kortrijk. We hebben heel hard gewerkt rond armoedebestrijding. John heeft het daarnet al aangehaald. Maar ook rond mobiliteit, rond fietsen in de stad. Er is echt wel een cultuur gecreëerd in Kortrijk dat fietsen leuk is. En ja, rond kinderen en jongeren. Vroeger stonden er auto's op de Grote Markt. Nu spelen vijf maanden aan een stuk kinderen op de Grote Markt. Wat ik me soms afvraag, je moet een gemeente besturen, je krijgt er de verantwoordelijkheid voor. Dan moet je een aantal dingen doen. Afval ophalen, stoepen aanleggen, pleinen onderhouden. Bestaat er zoiets als een socialistische manier om het afval op te halen of een straat aan te leggen? Ja, ik denk zo concreet, ik vermoed dat IMOG of zaken, IVAGO, dat allemaal op dezelfde manier verloopt. Maar het is vaak wel de echt concrete keuzes dat je maakt. Ik zeg het, vroeger had de Grote Markt een parking. Nu spelen daar kinderen op de Grote Markt. En dat is te danken aan de socialisten? Dat is te danken aan de socialisten. Ja, Robijnders, in Hasselt, waar u op komt, maken jullie sinds 1994 onafgebroken deel uit van de meerderheid. En ik zou willen vragen, waar heeft u het verschil gemaakt? En voor u over Stevaart begint, na Stevaart. Ja, maar toch zullen we over Stevaart moeten beginnen, want als er één iemand is die het ingedommeld provinciehoofdstadje Hasselt leven heeft toegegeven, is het wel burgemeester Stevaart geweest. Maar is er na hem nog veel veranderd? Absoluut. Als je vandaag naar Hasselt komt, dan is de meest gehoorde commentaar van mensen van amai, Hasselt is nogal bruisend, Hasselt leeft nogal. En vooral, er staan zoveel bouwkranen. En dat is nu ook het evenwicht waar we vandaag zitten. Hasselt is enorm in trek. We stijgen elk jaar met 600 nieuwe inwoners. En de volgende legislatuur zal een hoofdstuk moeten schrijven om dat evenwicht te garanderen, zodat de identiteit van Hasselt behouden blijft. Ja. Maar Hasselt is een absolute stad die in trek is en dat moet zo blijven en dat komt vooral door socialistische... Is Hasselt geen stad waar u nu naar de verkiezingen moet trekken
met een onfris verhaal over Hilde Klaas. Is dat niet, weegt dat op de campagne vandaag? Ik zou hier vandaag niet zitten vol fierheid over Hasselt babbelen als we down naar de verkiezingen gingen. Integendeel, we hebben een heel sterke ploeg, een kartel met Groen. Ook een aantal onafhankelijke mensen. Heeft de burgemeester die moeten afstaan aan CD&V? 14 oktober zijn het opnieuw verkiezingen en gaan we voluit voor de Sjerp. Ja. En we hebben vooral gezorgd dat Hasselt in een rustig bestuur kan floreren. En als je vandaag naar Hasselt komt, dan denk ik dat je mij gelijk zal geven. Dus ik nodig je graag uit. Ja. Nu, ik hoor een aantal thema's vallen: armoedebestrijding, mobiliteit, luchtkwaliteit, fietsen enzovoort. Dreigen die thema's vandaag niet ondergesneden te raken door het thema migratie? Een thema dat anderen misschien liever op de kaart zouden zetten. Denk aan de berichten over transmigranten. U bent van Oostende. Ja. Ze gaan richting Engeland, dus ze passeren in Oostende. Ze passeren ook in Brugge, nog een stad waar de socialisten de burgemeester leveren. Hoe zwaar weegt dat? Het feit dat het nu veel gaat over migratie en transmigratie is begrijpelijk, want het is een thema dat leeft. Ja, we kunnen niet doen dat ze niet zijn natuurlijk. Hè. Maar wat ik veel moeilijker begrijp, is dat er gekozen is om daar het thema van te maken. Ik denk niet dat de politieke partijen dat gekozen hebben. Er zijn veel belangrijke thema's die helemaal aan de achtergrond zijn verschoven. Er komen er wel wat bij. Hè. De kerncentrales vallen uit en de elektriciteit wordt €300 duurder. De vorige verkiezing was in Oostende en in Brugge effectief transmigratie ook een thema. Absoluut. We hebben er moeten mee worstelen en mee werken en een beetje in de steek gelaten, soms zelfs door... Doorkruist dat de lokale politiek? We horen soms CD&V-burgemeesters zeggen, we sluiten een parking en zo. Het is deel van de lokale politiek, maar niet overal, niet in heel Vlaanderen. En het is niet nieuw. Er zijn periodes waar dat probleem groter wordt, periodes waar dat weer weg hebt. In Oostende, sinds het verdwijnen van de ferry, is het probleem ook quasi verdwenen. In Brugge, Zeebrugge is het dan weer gebleven. In Jabbeke is het veel pertinenter dan vroeger, omdat de mensensmokkelaars op een andere manier werken. Wat voor mij ontbreekt, is dat bovenlokale beleid. Dat zorgt dat die administratie rapper verwerkt wordt van die mensen, dat die mensen gerustgesteld worden, dat die mensensmokkelaars veel harder worden aangepakt en dat er veiligheid wordt gecreëerd op die parkings. Men heeft privéfirma's daar gezet met een bepaald bedrag en als top was geen bewaking meer. Wat adviseert u, want nu heeft u het natuurlijk over het federale niveau waar de dingen moeten gebeuren. Wat adviseert u de lokale overheid, de burgemeester? De lokale overheid, en dat is eigenlijk wat er ook in West-Vlaanderen altijd gebeurt, dus moet ervan uitgaan dat we regels hebben van de manier waarop we met die mensen omgaan en dat die zeer duidelijk en strikt worden gehanteerd. Waarom zeg ik dat? Voor twee redenen. Eén, als er onduidelijkheid is van wat een stad doet voor die mensen, dan krijg je de hele tijd dezelfde miserie. De politie die zegt, we hebben 5 keer dezelfde man opgepakt op 2 dagen tijd en iedere keer opnieuw herbeginnen. Dat moet je vermijden. Tweede reden waarom ik dat zeg, we hebben in Oostende de waanzinnige menselijke drama's gezien van minderjarigen die mee door die mensensmokkelaars helemaal alleen daartoe komen. En dus moet je heel kordaat, strikt, duidelijk en menselijk beleid voeren. En zegt u als socialist, dan moeten die jongeren helpen? Absoluut. Kun je dat inbeelden dat kinderen alleen op de vlucht zijn? De jongste was 9 jaar. Ik spreek van jaren geleden. Ik ben hem zelf nog gaan zoeken in Oostende. 9 jaar. Alleen op de vlucht. Tuurlijk moet je die kinderen helpen. Ja. Degenen die dat niet zien zitten. We zitten nu met het beleid dat transmigranten met een strafblad worden vrijgelaten. Die worden aan een station en op straat vrijgelaten en kinderen worden opgesloten. Dat is een beetje een raar beeld, vind ik, van wat dat België wil zijn. Ja. Nu, transmigranten, Robijners, willen naar het Verenigd Koninkrijk. Ik ga ervan uit, dat thema speelt in Limburg niet, of toch veel minder. Nu, anderzijds, Limburg kent een bijzonder grote populatie van mensen met een andere achtergrond, een andere origine. Hoe is de relatie daar met mensen met Turkse roots? In Beringen bijvoorbeeld is het tot een breuk gekomen met de vroegere SPA-schepen Ahmed Kos. Vreest u geen deel van de SPA-achterban te verliezen daardoor? Ik denk dat het belangrijkste is dat in Limburg wij alles doen wat we kunnen om samen te leven. Ja. En het discours dat wij verkondigen is ook dat discours. Hè? Ja, dat weet ik. Maar de vraag was, vreest u geen stukje electoraat te verliezen door wat er gebeurd is met meneer Kos? Als u echt denkt dat wij een beleid voeren om een bepaalde gemeenschap alleen bij te houden, dan heeft u het mis. Hè? Wij voeren een beleid naar de toekomst. En als bepaalde personen, of die nu een allochtone afkomst hebben of een autochtone afkomst, zich niet schikken naar de regels van de partij, dan moet de partij ingrijpen. En dat is in dit geval gebeurd. En ik vind dat nog altijd de juiste beslissing. Wij moeten een programma voorstellen aan de kiezer dat toekomstperspectief geeft. En daar past eerlijk gezegd de evaluatie die u nu wil maken van een bepaalde gemeenschap echt niet in. Ik maak voor een goed begrip geen enkele evaluatie. Ik stel alleen maar de vraag, stel u het omgekeerd dus voor geen electoraat te verliezen. Maar stel u het omgekeerd dus voor.
dat iemand totaal de manier waarop de partij bestaat, is en zijn waarden totaal negeert en er ver over gaat. En dat je zegt, ja, maar ja, die blijft zitten, want we willen geen stemmen verliezen. Dat willen we niet als partij. En dat gebeurt, hè, maar dat willen we niet. Ja. Tine Soens, er zijn partijen die zich fors uitspreken over migratie. Ik ga een citaat voorlezen. De opkuis van de Zwevegemse straat mag een versnelling hoger. Nu zijn er wellicht veel kijkers die niet weten waarover dit gaat, maar dit gaat over een straat waar een aantal allochtone handelaars een zaak hebben en waar een coalitiegenoot van u bijzonder fors over uithaalt, want op dat citaat is fors gereageerd op sociale media. Wil u met zo'n partij verder besturen? Wel, ik wil met alle partijen die niet extreem zijn, verder besturen. Maar het zal op basis van het inhoud zijn, het zal op basis van het programma zijn dat we kunnen verwezenlijken. En ik vind dat inderdaad wel een heel forse uitspraak. Maar Zwevegemsestraat is al heel veel verbeterd. Ik zou zo'n woordgebruik niet gebruiken. Maar laat ons op basis van inhoud, laat ons op basis van programma kijken wat we kunnen doen en wat we samen kunnen doen voor de stad. Ja, er wordt gefluisterd dat SPA met Groen en CD&V in Kortrijk. Er wordt veel gefluisterd. Wil besturen? In Kortrijk. Er wordt ook gefluisterd dat de Open VLD samen met de N-VA wordt. Er zijn allerlei coalities mogelijk. Ja. Ik denk dat de kaarten in Kortrijk nog nooit zo open hebben gelegen en dat eigenlijk heel veel mogelijk is. Ja, er is geen voorakkoord. Wordt voor zover ik weet, ik niet gezegd, niet. Tussen N-VA en de VLD. Ja, maar nee, het wordt niet alleen gezegd, het is zo. Het is bekendgemaakt, de tekst is gepubliceerd. Papier, ja, voilà. Ja, maar ja, dan is het er. Ja, ja. Nu, Rob Einders, de relatie, als we dan toch over kartels bezig zijn of over samenwerkingen in Gent, want daar hadden we het over in het begin van het gesprek, trekken SPA en Groen samen naar de kiezer. In Antwerpen is dat niet gelukt. Hoe is de relatie met de Groenen in Limburg? Want in een niet zo ver verleden was die, ja, als er één provincie was waar die relatie cool was, was het wel in Limburg, hè? Want veel Groenen namen het Steve Stijfaart kwalijk dat die Achelof destijds en Groen van leegzuigen. Is dat verteerd allemaal? Ik vind dat de relatie met Groen en Limburg net heel goed is. In Hasselt hebben we een kartel dat ook al heel lang samenwerkt, goed samenwerkt, inhoudelijk sterke projecten neerzet. En ik ben er ook absoluut voorstander van. Ik vind dat we alle progressieve krachten moeten bundelen waar we kunnen. En als dat inhoudelijk kan gestoeld worden door een kartel, moeten we daar absoluut voor gaan. Ik merk in Limburg vooral heel veel bereidheid tot samenwerken. Aan één koord trekken. En wat Groen betreft is de relatie opperbest. Ja, nu over samenwerken gesproken, over progressieve krachten bundelen gesproken. In Brussel, in het Brussels gewest, gaan zowat alle Nederlandstalige partijen in kartel met hun Franstalige zusterpartij naar de kiezer. Open VLD doet dat met MR, CDH doet dat met CD&V, SPA doet dat met de PS, behalve in Brussel stad, John Crombé. Ja. Ans Persoons gaat zelfs zonder een andere naam naar de kiezer. Heeft u daar nu geen spijt van? Nu blijkt dat burgemeester Kloze in de peilingen die dip toch wel achter zich lijkt te laten. Nee. Nee, omdat je moet daar principieel in zijn. Er is in stad Brussel een zodanige gebrek aan ethiek en moraliteit naar boven gekomen in het bestuur, dat we gezegd hebben op een bepaald moment, als wij ons nog moeten associëren met dat bestuur, dan moet heel die politieke zeden en normen en werking, die moet op de schop. En als dat niet gebeurt, zijn we er geen deel van. En dat is volgens maar gelooft u in de kansen van uw partij in Brussel om op eigen kracht enkel rekenen maar, op Nederlandstalige stemmen? Maar nog eens hetzelfde antwoord. Weet je hoe dat je er best aan doet om de politiek niet te veranderen? Dat is altijd te rekenen en te tellen in stemmen en je het jezelf gemakkelijk maken. We gaan voor het gemak blijven zitten. Nee, het is zeer principieel. We zijn aan het veranderen. Inderdaad een andere naam. Veel andere mensen. Er is gewerkt met mensen om het programma en de projecten te maken. Het is iets nieuws, omdat Brussel het keihard nodig heeft. En als wij het niet doen, blijkbaar, zoals uw inleiding bewijst, doet niemand het. We geloven er zeer sterk in dat het nodig is. Ja, nu, de Brusselaars gaan het niet doen, maar in de rest van het land kiezen ze ook provincieraden. Hoe staan socialisten ten opzichte van dat niveau? Je zit hier met West-Vlamingen en Limburgers. Wij vinden, de twee provincies waar het provinciaal gevoel het groot is. Ja, maar en ook de goede werking van de provincie. Wij vinden het verschrikkelijk wat de Vlaamse regering heeft gedaan met de provinciale bevoegdheden. Ja. Het gaat over zorg, het gaat over jeugd, het gaat over cultuur. Gewoon die bevoegdheden weggepakt. In onze provincies, ik mag even spreken voor Limburg ook, Rob. In onze provincies had dat een enorme impact. Dus we houden ons hard vast voor de impact van wat de Vlaamse regering heeft gedaan met de provincies. Ja, dus een verdere uitkleding, ook de grondgebonden bevoegdheden, zal ik maar zeggen, afnemen, dat zien jullie niet zitten? Ja, absoluut niet. Nee.
Nee, nee. Rob? Nee, ik denk dat wij net meer Limburg nodig hebben dan minder Limburg. Nog heel kort. De SPA heeft er ondertussen voor gekozen dat het moet gedaan zijn met cumuleren. Dan maak ik eigenlijk al een beetje een vooruitblik naar de volgende verkiezingen volgend jaar, die voor het gewest en het federale niveau. Ik hoor politologen zeggen, burgemeesters geven hun partij een boost. Die bent u kwijt, hè? Ik bedoel, nog eens, sorry dat hetzelfde antwoord is, de politiek heeft verandering nodig bij ons. Dat zal minder parlementair moeten zijn in de toekomst en dat zal ook het feit dat altijd dezelfde mensen op dezelfde zetels en sommigen op dubbele zetels, dat moet stoppen. We hebben daar radicaal voor gekozen en dat betekent dat er ook zeer goede nieuwe mensen op komst zijn die die zetels dan zullen invullen. En ik geloof die politicologen niet. Ik hoor dezelfde politicologen ook zeggen, lijsten worden steeds moeilijker gevuld. Ja, maar dat is niet zo. We hebben in West-Vlaanderen, heb ik het bekeken, 97% van onze lijsten zijn gevuld. Ja. Rob Einders, u neemt deel aan de gemeenteraadsverkiezingen. Als de kiezer het mogelijk maakt dat u kan kiezen, lokaal een uitvoerend mandaat of u zit je in het Vlaams parlement, wat zou het worden? Ik kan daar helaas niet op antwoorden, omdat we in het belang van de ploeg gaan moeten kiezen. Eerst zorgen dat we de verkiezingen winnen, goed resultaat neerzetten, kijken wie verkozen is. En stel dat u gevraagd wordt om schepen te worden, dan gaat u moeten kiezen, hè? Dan zal ik zeer vereerd zijn door de partij met die vraag. Ik ben 8 jaar schepen geweest in Hasselt. En dan wil ik kijken hoe de kaarten op dat moment liggen. Op dit moment zit ik in het Vlaams parlement. En ik vind dat ik mijn werk daar ook zeer goed doe. Dat ik ook gerespecteerd word door de partij. Ik zou dat tot heel het graag einde van de legislatuur dan? Zou ik heel graag zelfde vraag voor de Tunisons. Zou u de keuze maken? Wel, als de keuze mij voorgelegd wordt, zal ik natuurlijk die keuze moeten maken. Maar ik zou toch nog graag de komende 5 jaar in het parlement zetelen. Dus als ik van de kiezer mag, zou ik liever parlement dan een uitvoerend mandaat op lokaal vlak. Omdat we een goede ploeg in Kortrijk hebben en een goede samenwerking. Dat is bijzonder duidelijk, Tine Soens. Zelfde vraag voor u, John Crombie. Stel dat u de keuze moet maken. Voor mij is dat zeer simpel. Ik doe mee aan lokale verkiezingen. Ik ben lijsttrekker van de derde kolom. Als ik het meest stemmen haal in Oostende, dan moet ik dat opnemen. Dan moet ik lokaal gaan. En dan neemt u volgend jaar niet deel aan de gewest- of federale verkiezingen. Dat is de logica zelf. Als je je presenteert en ze kiezen voor u, dan moet het doen. Oké, bedankt alle drie voor jullie komst naar onze studio. Tine Soens, Rob Einders en John Crombie. En u, beste kijker, bedankt om op ons af te stemmen. Graag tot een volgende keer.